Hoi, wie ben Jong Friesk? Wijs is het wettiert voor de verkiezingen. Hoe zit het met de Friese communicatie rondom de verkiezingen? Wij zie je dat uit. Ja, de kiezerspas in Friesk. Dat is uit soort spietig, want die lieten dan een mogelijkheid om haar burgers te behelpen bij de politiek. Litten ze lezen. Ja, wie ben eigenlijk heel benieuwd? Waarom is het geen Frieske stempas? Ja, dat is natuurlijk raar, want het Friesk is de tweede rijkstaal en dan was de kind in eigen taal een stem uitbrengen kunnen. Maar dit wordt landelijk regelen, door binnenlandse zaken en op grond van de kieswet. En er worden alle documenten die bij het stemmen nodig zijn bij verkiezingen, worden daar eentalige onleveren. En daar kunnen wij als gemeente niks in doen, als lokale bestuurder. Dat klopt. De gemeentes die kennen het wel bijvoorbeeld een voorbeeld op een website zetten. En dat hebben wij ook gedaan. Dus een voorbeeld in het Fries van een stempas, van een kiezerspas en van een volmacht staat bij ons op onze website. Maar wij kunnen net een Frieske stempas bezorgen. En de Frieske vertaling die er binnen, worden die ook beroekt? In diezelfde envelop? Ja. Weet ik niet, altijd mooi. Maar dat zullen we wel eens even uitzieken kunnen. Als de gemeente ervoor kiest om een bijlage in de envelop bij de stempas te doen, dan zou dat kennen. Nou is het meestal, als er een bijlage in zit, dan gaat het bijvoorbeeld hoe werkt een referendum. Waarom krijg je 2 stempassen? Dus die informatie zit er wel eens bij in. Maar een gemeente die kan ervoor kiezen om te zeggen van we duggen er iets in het Fries bij in. Maar dan maken we daar dus even eens zien. Ja, want dat doe je hem dus op dit moment nog net, de toelichting. Nee. Ja. Okay. De gemeente moet er altijd om denken dat de toegankelijkheid en het leesbaarheid ten goede gaat. En daar maken wij besluiten op. Dus als wij denken van nou, dat zou heel mooi wezen, en dan kan dat. En doe je hem dat nou al? Nee. Ja, ik vind de tweede rijkstaal, die moet overal werd dat kind zichtbaar wezen en jerber wezen, hè? En maar die derde kinderen uitdrukken kennen. Dus dat geldt ik voor een proces als verkiezingen, want dat is echt zo fundamenteel in democratie. Dus dan was die in eigen taal ik broeken kennen. We hadden vragen ook wel aan bij het ministerie van Binnenlandse Zaken. Zij zei dat het net mogelijk is om een Frieske stempas te maken, omdat het aanbieden van de stempas in een andere taal net toegankelijk is. Er is onvoldoende ruimte om stempassen met een tekst in meerdere talen te plaatsen. En het aanbieden van 2 stempassen in verschillende talen is net mogelijk in verband met het risico op dubbele stemmen. Dat soort redenen meer vaak van die praktische en organisatorische argumenten die beroept worden. En als je wil, is er altijd een oplossing voor. Dus ik vind het altijd wat een gelegenheidsargument op het te zeggen. Dus wat mij onbelangrijk geldt dat eigenlijk net. Gaat het er meer om, als je er wil hebben, dan ga je met elkaar op tafel en dan kom je tot een hele goede oplossing die voor elke niet voldoet. En dan ben opmerkingen als de brief is te groot. We hebben soms 40 partijen gaan, dan heb je een behangrol nodig om elke naam erop te krijgen. En dat ken ik. Dus nogmaals, ik vind het wat gezochte argumenten om iets net te willen. En daar moeten we vanaf. Gemeenten kunnen kiezen uit een soort Frieske communicatie, die gewoon vanuit het Rijk beschikbaar is. Een gemeente hoeft daar dus amper wat om te doen. We gaan nooit vragen die in welke gemeente gebruik maakt van Frieske communicatiemiddelen tijdens de verkiezingen. Er zijn het 10 gemeenten die hier net gebruik van maken. Dat binnen Haas, de Waddeilanden en de Stellingwerven. Maar ook grote Frieske gemeenten, like als Noord-East-Friesland, Zuidwest-Friesland en Dansmadiel, maken ze kwalijk gebruik van Frieske communicatie bij de verkiezingen. Wils dat gewoon beschikbaar is vanuit het Rijk. Er zijn gemeenten die dus bijvoorbeeld doggen met de Frieske communicatie rondom de verkiezingen, maar er zijn ook gemeenten die helemaal niks doggen met het Fries. En daarom gaan wij voor deze gemeente een symbolisch cadeautje, omdat wij dit heel graag willen verrooien. En het symbolische cadeautje is een Friese stempas. Weet je wat dit is? Ja, ik heb je keuze wat maken. Maar zeg je ook dat er iets oors is om deze Frieske stempas? Nee. Hier ziet Friesk. Nou, dan kijk ik het al beter lezen. Nou, voor mij is het allebei wel prima. Ik ken eigenlijk allebei de talen nog. Maar we hebben geen Friese verkiezingen. Het is niet een verkiezing die alleen in Friesland valt. Het valt voor heel Nederland. Dus ze sturen een algemene brief die heel Nederland kan lezen. Zoest jij er stemmen als de communicatie in het Fries wie? Als misschien Frieske posters of instructies, hoe het stemt, dat het meer in het Fries is? Nou, ik zou het wel leuk vinden. Ja. Zoest dan jij er je stem? Mijn heid wel. Maar aan de andere kant,
als je dit net doet, en Fries is wel echt een taal. Daar ben ik dan ik wel weer grutsk op. Dus ja, het is wat een zoeken. Er zijn twee niveaus. Je communiceert om twee redenen. Je hebt een WhatsApp, inhoudelijk, en je hebt een context. Dat wordt misschien wat ingewikkeld. Dus het WhatsApp komt wel door, want alle Friesen kennen ik wel Nederlands. Dus in die zin kun je zeggen, ach, wat let het, maakt het niks uit. Maar taal is ook een middel om een boon tot stand te brengen. Tussen de spreker en de harker of de lezer. En een heel groot part van de Friesen ben Friestalig. En vele hark in die taal. Dus haar onspreken in die taal versterkt de boon als meenschap, als maatschappij. En verkiezingen zijn nu natuurlijk uit soorten een middel om in de maatschappij om met elkaar nieuwe besluiten te nemen in de toekomst. En dan word je elke keer erbij behelpen. En dan is het misschien wel zo aardig, zeg maar zeggen, om dan de Friestaligen duidelijk weten te laten dat ze erbij jaren, dat zij deel binnen van die politiek en van die meenschap. En voor een heel groot mensen in Friesland is Fries gewoon de eerste taal, de memmetaal. Dan ben je al meer belutsen. Dan heb je al meer, als het nou in de jochtzeel is, of het is om te stemmen. Dus als je een oproep krijgt in het Fries, dan komt dat dichterbij jou. En alles wat dichterbij jou komt, ben je toch meer geneigd om daarom mee te doen en je daarin te verdiepen. Dus het is wat een miste kans dat we dat net doen. Dan zullen er misschien wel meer mensen gaan stemmen. Dat zou een paar procent uitmaatje kennen, ja. Het begint volgens mij om iedereen zover te krijgen dat hij stem geeft. Want dat is gewoon heel wichtig dat elke een broek maakt van uw democratisch recht om te stemmen elke 4 uur voor de Tweede Kamer. En dus het begint volgens mij al om in 2 talen mensen op te roepen van jongens, geen stem. Dat is zo wichtig. En het tweede is natuurlijk als het stemmen feitelijk warm wordt. En dan kom je bij de formele briefjes zoals de stempaars, zoals de uitlist van hoe dat werkt, waar je heen kennen om te stemmen. En daar zou ik van zeggen, meidje dat gewoon volslijn tweetalig, dan heb je er ook een discussie over. Van de andere kant zeg ik bij de gemeenten die niks ontvries doen, daar zitten ook gemeenten als Vlieland, Ameland en Skier bij, die formeel ook boeten dat zeg maar, die ben ik uitzonderen als het gaat om het Fries als bestuurstaal, verslaande bestuurstaal. Dus dat is ook wel te snappen, want die doen ik in op oren met net zo volle uit Fries. Dus dat vernuivert het mij niks dat die erin staan. Een gemeente als Zuidwest-Friesland of Noord-Eerst-Friesland daar hier wil verwachten dat die wel mooi was. Wie zie je nou voor het gemeentehuis van Dantemadeel en Noord-Eerst-Friesland? Zometeen geven we de stempels overhandigen aan de burgemeesters. We zijn heel benieuwd waarom uitgerekend deze gemeentes net door om Friese communicatie. Mooi stukje papier erom. De kies is pas in Fries. Mooi. Ja, dit is eigenlijk een symbolisch cadeau en wie ben heel benieuwd, wat vind je ervan? Nou, het is natuurlijk heel bijzonder en heel mooi. En in ieder geval, dan zal de vraag in de praktijk wijzen van waarom wordt hij net uitdeeld in Friesland. En om de meeste zullen zeer op prijs stellen. Maar in ieder geval, wetten en regelgeving houden het nog zien. Ik heb begrepen, het staat wel op de site van het Rijk, maar dat is meer als verduidelijking. Maar in ieder geval, het brengt je als Fries nog een stukje dichterbij het gebeuren met hem niet. En waarom gebruiken je gemeentes dan net bijvoorbeeld Frieske posters of een Frieske besluiter naar de stempels die je wordt verstuurd? Nou, het is de posters, dat leidt om de politieke partijen. Hè? Dus die maken de posters en die drukken de posters. Maar ze hebben natuurlijk alle vrijheid om die in het Fries aan te plakken. Maar dat wordt alleen gedaan terug de Friese Nationale Partij. Maar die posters zijn gewoon beschikbaar gesteld op Rijksoverheid en die zijn voor alle gemeentes toegankelijk. Die kan iedereen zou ophangen als ze willen. Ja, maar ik heb nog het zeggen hoe de posters die maken en beschikbaar stelt binnen terug de politieke partijen. Ze begrepen me dus net helemaal. Wij hielden vanzelfs hoe de algemene communicatie en net die van de politieke partijen. Oh, op samen niet. Zou dat dan gewoon een keer van klaar? Ja, die zijn van bedankt voor de tip. Zeker, wij staan ook een leven voor. Ja. Maar heb je een reden waarom je hem dat nog net jette broekt, hè? Nee,
die zegt van wat ik in het zeswerk met een dient is. Terwijl bij wat ik terugzijnd is, Dansmedeel en Noord-East-Friesland ben toch de gemeentes waar procentueel de meeste mensen Fries praten. Ja, want de verkiezingen staan onder een vergrootglas. Dat is een belangrijk democratisch proces. En alles wat er in Amerika gebeurt is, ja, wordt er heel nauw op tasje dat net eerst is erkend dat er mogelijk iets net goed was. Dus het wordt heel goed naar jongen. En ik denk dat in al die drukte wij misschien even net goed nooit dacht hebben van hey, kennen we hier wat in het Fries mooi gaan, wat bijvoorbeeld de gemeente Opsteland die in het. Maar dat is zeker een tip om voor de volgende keer te doen. En wat Agricole ik zei, van ja, we moeten wel goed om denken dat Elsevier wel goed de informatie krijgt. Dat hij nou in het Nederlands is of in het Fries. Het mag net zo wezen dat mensen hun terug het gebruik van het Fries net jaart vinden. Want ik een pad van onze gemeente is net van Ornaris net Friestalig. En dat is in het Kalmer, Pomp, Warfstermoenen. Ja, en die mensen maar we ik rekening mee houden. Dus we moeten er even goed naar zien hoe we het op een goede wijze dwang kennen. Maar dat we meer met het Fries dwang kennen, ik in de verkiezingsorganisatie, dat is wis. Helder. Een Frieske stempels is dus helaas net mogelijk. Al is denkt hij het net helemaal in je smij al die argumenten. We hebben contact houden met de gemeentes en gelukkig nog een soort gemeentes al een Frieske communicatie binnen de verkiezing. Helaas ben er ik nog een soort die je nog net ontdoggen. We hopen dat er bij de volgende verkiezingen de Frieske taal al meer vertjimmerig wordt. Wat vinden jullie hiervan? Laat het weten in de comments. Ontjen!